1. En nu harder. 2. Nog harder. 3. Juist. 4. Nee! Hartstikke goed. Super. Hij werd steeds harder. In principe leer je hier slaan. Niet om iemand op de neus te slaan of zo. Maar we slaan hier echt alleen om te voelen dat je sterk bent. Kracht ervaren. 1. Voelen. 2. 3. Blaas uit. 4. 5. Nee! Ik heb ontdekt in de afgelopen jaren dat ik train dat weerbaar heel erg te maken heeft met kracht ervaren. Dus wanneer je een goed gevoel over jezelf hebt, wanneer je kracht in jezelf ervaart, dan komen mensen voor zichzelf op. Voel maar als je het spannend vindt dat je steeds heel stevige stappen op de grond zet. En dan mag je beginnen. En volg je gevoel, zodat je niet tegen iemand aanknalt. Heel goed Marije, dat was je gevoel. Even de handen naar voren. Mijn vriendin vroeg me om te spelen, maar ik had echt helemaal geen zin erin. Maar ik durfde niet nee te zeggen. Ik was bang dat ze dan boos werd op me. Je mag je blinddoek al afdoen. Wie staat op de juiste plek? De trainingen worden gegeven volgens de psychofysieke methode. En dat houdt in dat fysieke oefeningen worden gecombineerd met psychosociale oefeningen. Om een voorbeeld te geven, we werken veel met fysieke technieken vanuit de zelfverdediging en de vechtkunst. En daarbij kun je denken aan stootkussens en daar hard op slaan. En wanneer iemand dan de kracht ervaart van een hele harde map op een kussen, dan kan die kracht doorgaan naar binnen. Die internaliseert als het ware. En dan is het makkelijker om met je mond je grenzen aan te geven op het moment dat het nodig is. Dus het fysieke ondersteunt dan het mentale. En als het omdraait, wanneer je je mentaal krachtig voelt, als je weet welke woorden je kunt gebruiken om voor jezelf op te komen, dan is het ook makkelijker om een fysieke techniek in te zetten wanneer dat nodig is. Bijvoorbeeld als je het hebt over een volwassen training, wanneer je jezelf moet verdedigen, wanneer je van een fiets wordt getrokken. Wie heeft een idee wat intuïtie betekent? Nee? Intuïtie betekent dat je op je gevoel vertrouwt. Ergens in je lichaam zit vaak een soort van signaaltje dat zegt van iets is goed of niet goed. Ik merkte aan Marije eigenlijk dat ze wel een steuntje in de rug kon gebruiken. Op school kan ze gewoon goed meekomen, leuke vriendinnen, leuke vriendjes. Maar zo af en toe vond ze het moeilijk om haar grenzen aan te geven. Of om aan de juf te vragen, kun je me helpen? En dat was eigenlijk de reden dat ik op zoek was naar iets wat haar daarbij helpen kon. Word jij wel eens gepest? Tussen haakjes slachtoffer. Wat gebeurt er dan en waarom? Ik word zoals gepest, maar ik weet niet waarom. Nee. Nou, nu durf ik ook veel meer dingen te zeggen. Toen bij bingo had ik dat georganiseerd met een vriendinnetje. Ja. Maar eerst durfde ik nog niet te zeggen dat ik het wou. Ja, ik denk dat weerbaarheid heel goed werkt op scholen waar veel gepest wordt. Dat heeft te maken met dat je binnen een training niet alleen maar werkt aan het versterken van kinderen die wat onzeker zijn of gepest worden, maar dat je ook werkt met kinderen die pester zijn. Want een pester is uiteindelijk ook helemaal niet weerbaar. Wanneer je namelijk weerbaar bent, hoef je niet een ander uit te schelden of hoef je niet een ander te slaan. Dus in een weerbaarheidstraining combineer je en ga je niet alleen maar in op het pestgedrag, maar werk je veel meer aan de basis. Dus dat elk kind zich goed voelt, lekker in zijn vel zit. En vanuit daar, eigenlijk als vanzelf, ontstaat er dan een betere sfeer op school. En trekken, trekken, trekken. Ga door, ga door, ga door. Agnes, help me ook een beetje. Ga door, ga door, ga door. Kom op Marije. Zet hem op. Door. Ik had op school niks verder verteld over deze training. Maar de juf begon meteen van, goh, Marije is de laatste tijd heel erg open. Durft vragen te stellen, maar ook naar andere kinderen toe is ze heel open. Dus dat viel meteen op. En die ontwikkeling heeft zich wel in gang gezet nadat ze hier begonnen is. Adem licht in. En adem licht uit. Langzaam breidt het licht zich verder uit. Omlaag door je armen en benen. Elke keer als ik hier kom, dan komt ze heel blij naar buiten. Nou, de sfeer is ook heel goed, want met alle meiden die hier zijn kan ze gewoon goed opschieten. En ze vertelt ook wel eens wat, dus ja,
positief.